Van harte welkom in Blue Tiger Studio in Groningen. Mijn naam is Tom Switzer en vandaag mag ik aan deze tafel een prachtig gesprek presenteren voor u met niemand minder dan Peter Borger, de celbioloog, microbioloog uit, wij zeggen altijd Zwitserland, maar eigenlijk woont hij net over de grens in Duitsland, in Lörrach. Maar hij komt van hier, en dat wil zeggen ook echt uit het noorden, Friesland, heeft gestudeerd in Groningen. Dus van harte welkom Peter, fijn dat je hier bent. Ja. Enorme reis gemaakt om hier te komen. Aan de andere kant aan tafel zit Henk-Jan Prosman, onze redacteur, onze vertaler. Die heeft talloze boeken voor de Blauwe Tijger inmiddels vertaald, geredigeerd, gecorrigeerd. En vaak aan tafel bij boekpresentaties, mediapanels, heeft u heel vaak al terug kunnen zien. Van harte welkom Henk-Jan. Nou, jij bent ook bij dit boek weer enorm betrokken geweest. Jij weet na Peter als geen ander wat erin staat en als wetenschapper ook heel erg betrokken bij de inhoud. Dank voor je komst. Ja, als geesteswetenschapper dan. Dus heel veel, het ging mij ook. Ik ken hoor. Jou als een integere wetenschapper. Ja. De basis van het wetenschappelijke trucje is toch wel overal hetzelfde, Peter, toch? Ja. Falsifieren van hypotheses en theorieën. Zoals gezegd, je speelt eigenlijk een thuiswedstrijd. En dat allemaal vanwege jouw boek, dat nu verschijnt bij uitgeverij De Blauwe Tijger. Terug naar de oorsprong, hoe de nieuwe biologie het tijdperk van Darwin beëindigt. Nou ja, daar ben je deze hele week voor in het noorden, of in ieder geval in Nederland ook. Er worden nog talloze interviews gegeven. Van harte gefeliciteerd. Ja. En ik wil graag het glas heffen op jouw, op de verschijning van jouw prachtige nieuwe boek. Hartelijk dank ook voor de uitgave en dat ik hier ben en dit zo met jullie kan vieren. Ja, gefeliciteerd Peter. Ik denk, het is weer een mijlpaaltje. Enorm. Dit boek is sowieso een mijlpaal. En dat moeten we toelichten voor u. Zoals u wellicht heeft gemerkt in de afgelopen 2 jaar leven we in een informatietijdperk. Al decennia lang, maar dat is de laatste 2 jaar echt helemaal naar buiten gekomen. Dat moet u weten. En we gaan het niet alleen maar hebben, of bijna niet, over die censuur en de leugenpers. En wat dan al, hoe u verkeerd voorgelicht wordt door de media en de overheid. Maar we gaan het vooral hebben over een ander stuk informatie. En dat is namelijk die nieuwe biologie. De biologie van het DNA, van het gen, van het genoom. Wat zijn dat allemaal voor woorden? Dat zijn vooral allemaal fenomenen die informatie over onszelf in zich hebben, dragen. En hoe dat precies zit, dat willen we natuurlijk van Peter Borger weten. En daar gaat dat boek ook over. Dus in dit tijdperk, dit tijdsgevricht waarin het alleen maar over informatie gaat, over computers, over media, over hoe burgers hun informatie van de overheid krijgen, bent u zelf ook een slagveld van informatie. En dat gaat ook op het gebied van virussen en vaccins, is dat van toepassing. Nou, dat is heel veel, maar dat is wel een beetje de gemene delen van wat er vandaag op tafel ligt en wat er deze week gebeurt met dat boek wat gelanceerd wordt van Peter Borger. Meteen mijn eerste vraag dan aan Peter is, als je een boek begrijpt, zo heb ik het op de middelbare school altijd geleerd, dan moet je de titel kunnen verklaren. En de ondertitel van jouw boek is hoe de nieuwe biologie het tijdperk van Darwin beëindigt. Dus mijn vraag zou eigenlijk zijn van, wat is nu die nieuwe biologie waar jij het over hebt? Op welke manier beëindigt dat het tijdperk van Darwin? Ja, oké, is een goede vraag natuurlijk. Het is ook een vraag die beantwoord moet worden, want het is de ondertitel ook van mijn boek. Dus het is zo, in de jaren, als we ongeveer 160 jaar teruggaan, dan ben je in de tijd van Darwin. En de tijd van Darwin was een tijd dat naturalisme heel erg een rol speelde. En naturalisme is natuurlijk eigenlijk niks anders dan een materialistisch wereldbeeld. Hè. Materie is het enige wat bestaat en vanuit de materie kunnen we alles verklaren. En dat heeft ongeveer tot begin 20e eeuw geduurd. Toen kwam men er ook achter dat materie gelijkgeschakeld is met energie. Dus dan had je materie en energie. En toen, zeg maar, in de jaren 50 van de 20e eeuw, rond 1950, 1953, toen het DNA-molecuul werd ontdekt door Watson en Crick, zag je inderdaad dat er ook nog iets anders is naast materie en energie, namelijk informatie. Nou, ik denk, de meeste mensen hebben wel eens gehoord van Watson en Crick, dat die in deze tijd, zo 70 jaar geleden, dat ze DNA-molecuul hebben ontdekt. En dat dat een hele mooie structuur heeft, deze mooie dubbele helix die je ziet. Dat is je erfelijke informatiemolecuul.
En toen ze dat ontdekt hebben in die tijd, toen heeft men ook op hetzelfde moment ontdekt dat het een informatiemolecuul is. En Francis Crick schrijft bijvoorbeeld in een brief naar zijn zoon dat ze hebben een molecuul ontdekt. En hij schrijft erin dat, hij zegt, we denken dat het codes, een gecodeerd molecuul is waar gecodeerde informatie aanwezig is. En daarmee begint eigenlijk het tijdperk van de nieuwe biologie, kan je zeggen. Want het is dan niet meer een materialistisch ding wat we bestuderen, maar het is tevens een informatieding geworden. Het is een informatiesysteem. Dat tegelijk ontdekt wordt eigenlijk met de uitvinding van computers. In die tijd begonnen, ik weet niet helemaal, misschien zelfs jaren 60, dat je die van die enorme machines kreeg met ponskaarten, waarop ook informatie, eigenlijk gecodeerde ponskaarten, die machines ingingen, die konden rekenen. Ja. Dat is eigenlijk een soort van paradigma. In dat hele tijdperk van die 10 jaar, dat is een soort paradigma shift geweest, waarin het echt van natuurkundige wetten ging naar die informatie. Dat mysterie van informatiedragers. Ja, precies. Nou, en in principe hebben we daarmee te maken ook in een cel met informatiedragers. Want het DNA-molecuul is een bronskaart, kan je zeggen. Hè? Het is een informatiemolecuul waar deze DNA-letters, hè, die A, C, G en T, die je vaak ook ziet op figuren, dat is eigenlijk een ponskaart. Ja. Hè? Dat is een lineair systeem. En dat lineaire systeem, dat draagt informatie in zich, net als een ponskaart. En een ponskaart, die gaat dan door zo'n machine, en die machine die kan er iets mee gaan doen. Nou, een DNA-molecuul is ook zo'n ponskaart, die gaat ook door machines, en die machines die gaan er ook iets mee doen. Dus die bouwen daarvan een eiwit bijvoorbeeld. Nou, en dan gaat die één. In het DNA is het dan zo, dan gaat een lineair molecuul maakt een globulair molecuul dat zich ook nog verandert in de tijd. Dus je hebt een eendimensionale informatiesysteem dat ook nog eens een keer hogere informatie kan voortbrengen. Nou, dat is een heel interessant gegeven natuurlijk. En dat hebben we eigenlijk de laatste jaren ontdekt. En dat begint in 1953 dat we dat molecuul ontdekt hebben. En daarna hebben we die codes ook leren kennen wat ze betekenen. Dat is heel interessant. Ja. Want ik kan mij nog uit mijn tiende jaren, of tenminste ergens eind jaren 90 herinneren, misschien zelfs nog later, dat in de media werd geroepen dat er eindelijk een wetenschapper was die een deel van het menselijk DNA in kaart had gebracht. Ik weet niet meer wat voor jaar dat precies was, maar dat was echt een doorbraak. Bleek dat uit die mediaberichtgeving. Was dat ook zo? Ja, natuurlijk waren dat echt wel doorbraken. Dan spreken we zo ongeveer van 40, 50 jaar geleden, dat men echt begon om deze DNA-informatie ook te lezen en te begrijpen. En dat je ook bepaalde kleine stukjes eruit kon halen. En dat je bijvoorbeeld ook in een ander organisme kon brengen, waardoor je dan een eiwit kon gaan maken. Dat was natuurlijk een revolutionaire ontwikkeling. Is het al zo complex om het menselijk DNA in kaart te brengen? Ja, dat is een ontzettend project geweest. Hè. Dat hebben ze pas in het jaar 2000, 2003 hebben ze dat echt pas voor elkaar gekregen. En waarom is het zo complex? Omdat je een molecuul hebt dat echt extreem klein is. Dus je moet bepaalde technieken en technologieën moet je ontwikkelen om al die letters te lezen. En je kunt ze niet allemaal in één keer achter elkaar gaan lezen, want dat zijn dus miljoenen en miljoenen en miljoenen. Dus dat moet je in hele kleine stukjes gelijktijdig doen. En dan moet je ook weten, waar zitten die stukjes in je genoom? Ja, maar even één stapje terug. Ja. Waarom, volgens mij gaan de meeste biologen erover uit, ja, dat is gewoon een toename van kennis, dan weten we dat ook weer. En dat heeft volgens mij heeft dat in hun beeld van Darwin en van de evolutietheorie, heeft dat niet zoveel veranderd. Waarom zeg jij dan toch van, dit beëindigt echt het tijdperk van Darwin? Ja, dit is precies. Echt een falsificatie van de evolutietheorie. Het heeft ermee te maken dat we een sprong maken, zeg maar. Eigenlijk een soort paradigma shift hebben van een puur materialistische wereld naar een informatieve wereld. En we weten van materie, het is iets immaterieels. Je kunt dat vergelijken met een boek. Hè. Het boek wat hier op tafel ligt, papier en inkt, dat is hartstikke fijn. Als je papier en inkt hebt, heb je geen boek wat die informatie in dat boek ontbreekt. Dat is informatie, dat staat op een ander niveau. En we weten van informatie, informatie komt niet zomaar ergens, valt niet zomaar uit de lucht. Voor informatie heb je een informatiesysteem, maar je hebt een drager nodig en je hebt een vertaalsysteem nodig. En als mens hebben wij gewoon conventionele afspraken, hè? We hebben een taal. Iedere mens heeft een andere taal. Maar zo moet je dat ook voorstellen in je DNA. Dus daar zijn conventies, er zijn codes die hebben een betekenis. En dat is het interessante aan het DNA, daar hebben codes een betekenis. En een van de codes die we kennen,
dat is de eiwitcode. En dat is een heel klein deel maar van ons genoom. Dat is ongeveer 2% van het genoom, die codeert voor eiwitten. Mm. Maar het overgrote deel van dat genoom heeft een andere sequentie met een andere conventie, kan men zeggen, een andere afspraak. Namelijk dat het reguleert hoeveel bijvoorbeeld van die eiwitten moeten worden aangemaakt. Of waar ze moeten worden aangemaakt. Al dit soort dingen moeten gecodeerd worden. Dus het hele genoom zit vol met gecodeerde immateriële informatie. Wat is de plek van het genoom in het DNA-molecuul? Het genoom is eigenlijk het geheel van erfelijke informatie dat in een cel voorkomt. Dus als mensen praten over een genoom, dan zijn dat alle genen, alle eigenschappen die een mens heeft, dat zit gestopt in zo'n heel klein celletje in de celkern. Mm. Daar zit het genoom. En hoe verhouden DNA en genoom zich tot elkaar? Het genoom, de erfelijke informatie, dat bestaat uit DNA. Dus dat zijn die letters die je dan soms ziet, A, C, G en T. En dan heb je een enorme lange, heb je chromosomen, heb je daar. Hè? Dan zit het weer opgevouwen in chromosomen. En daar heb je dan weer een aantal van. Mensen hebben daar 46 van. En dat zijn dus hele grote informatiemoleculen zijn het. Ja, maar op welke punten falsifieert dat idee van informatie, als je dat centraal stelt, op welke manier falsifieert dat nou de gangbare evolutietheorie van Darwin, zeg maar? Want jij zegt wel, eigenlijk zeg jij, het zou een paradigma shift moeten zijn. Ja. Maar dat is het voor de mainstream biologie niet geweest. Hè? Dus op welke punten zou jij nou jouw collega's erop wijzen van, kijk, hier en daar moet je naar kijken. Ja. En dan zul je zien, vanuit die nieuwe biologie, dat Darwin's verhaal niet klopt, of dat er in ieder geval niks toevoegt. Precies, dan moet je dus even naar Darwin ook. Wat zegt Darwin? Heeft in de 19e eeuw heeft hij een aantal hypothesen opgesteld, waarmee hij verklaart hoe organismen zich hebben ontwikkeld in de loop van de tijd. En Darwin zegt, oké, alle organismen die kun je terugvoeren op één oerorganisme, hè, dat is de gemeenschappelijke afstamming. En ten tweede zegt hij, de druk of de drive die dat doet, hè, de ontwikkeling, de verdere ontwikkeling vanuit een microbe, zeg maar, waar alles zich uit heeft ontwikkeld, dat is de natuurlijke selectie, dat is een selectieproces dat er plaatsvindt. Nou, die twee pilaren eigenlijk van de theorie, dat is wat wij tegenwoordig in de scholen en op een universiteit als evolutietheorie ook gepresenteerd krijgen. Die twee pilaren die worden door de huidige kennis worden die weerlegd. En dat is dus het einde van het Darwinistische tijdperk. En waardoor wordt het weerlegd? Door bepaalde waarnemingen die we hebben gedaan in de jaren 90 al. Bijvoorbeeld, ik kan een voorbeeld geven dat ik ook in het boek bespreek. Dat zijn zogeheten genen, genetische informatie, bepaalde eigenschappen, zeg maar, een stuk DNA. Dat, waarvan men denkt dat heeft een hele belangrijke betekenis voor een organisme. Want we vinden het bijvoorbeeld niet alleen in de mens, maar we vinden ditzelfde stuk informatie vinden we ook in een muis bijvoorbeeld. Dus wat zeggen de wetenschappers? Die zeggen, oké, laten we dat stuk van die informatie laten we dat verwijderen uit een muis en gaan we kijken wat voor ziektebeelden dat geeft. Ja. Nou, dat doen ze dan in het laboratorium en dan gaan ze kijken wat voor ziektebeelden dat geeft, wat voor fenotype noemen wij dat, wat voor verschijningsvorm. En dan probeert men aan de hand van een verschijningsvorm, wat daardoor ontstaat, af te leiden wat voor een functie dat stuk genoom zou moeten hebben. Ja. En dat vinden ze helemaal geen verschijningsvorm. Dus dat betekent, je kunt hele grote stukken van je genoom kun je verwijderen. Daar liggen ook genen in. Die kun je verwijderen zonder dat het een effect heeft in je organisme. Nou, dat betekent dat er heel veel informatie in je genoom aanwezig is waar geen selectiedruk op zit. Terwijl er toch genen in liggen. Heel veel genen werden in de loop van de tijd, waarvan men dacht, oh, die hebben waarschijnlijk een belangrijke rol in kanker of zo ontwikkeling of in andere ziektebeelden ontwikkeling. Die heeft men eruit gehaald en je ziet helemaal niks. Er gebeurt helemaal niks. En dat zou vanuit het oogpunt van Darwin onverklaarbaar zijn. Nou ja, die gaat er vanuit zijn theorie, moet er eigenlijk alleen maar genetisch materiaal in zitten wat selectief een rol gespeeld heeft in dat selectieproces en dus waardevolle informatie meedraagt om uiteindelijk tot het wezen te komen wat jij bent. Waar komt die informatie vandaan? Ja. Moet een rol hebben. Moet ergens vandaan komen, het moet geselecteerd zijn. Ja. Dan zou je dus verwachten dat wanneer je dat soort sequenties vindt, dat soort DNA vindt in verschillende organismen, dat het een belangrijke rol speelt en dan verwacht je dat het dat je dat terugziet in een verschijningsvorm. Nou, als je dat niet ziet, dan kun je je afvragen, kan selectie überhaupt daar een rol in spelen? Ja, maar wat voor rol heeft het dan? Of waarom zit het daar? Nou, in mijn nieuwe theorie zeg ik, cellen
die zitten vol met informatie. Die hebben al een informatiesysteem, dat zit echt vanaf het begin zit dat in die cellen. En je kunt met deze informatie kun je heel snel bijvoorbeeld nieuwe soorten kun je vormen. Dat, ik zeg dat ook in mijn boek, hoe gaat dat? We hebben een systeem in je DNA dat niet selecteerbaar is, maar wat wel aanwezig is. En dat systeem zorgt ervoor dat je heel snel een nieuwe variëteit kunt krijgen, en heel snel een nieuwe soort kunt krijgen. Ja, dat kan dan van de ene generatie kan dan een paard in een aap veranderen. Nou, dat lijkt me een beetje sterk. Zo gaat het niet. Want dat is uiteindelijk wat Darwin weer zou toevoegen. Ja, nou, het evolutieproces moet je zo voorstellen. Het is een continu proces waarbij informatie aan het genoom wordt toegevoegd. En we kunnen aan de hand bijvoorbeeld van mensen en van apen, kunnen we dat wel, denk ik, verduidelijken. Want als je kijkt naar chimpansee en mens, we hebben de genomen daarvan beide. Dus de complete totaliteit van DNA in deze cellen van deze twee organismen, die kennen we. Dat hebben we gesequenced, heet dat. En dan kan je gaan vergelijken. En dan zie je dat als je de nieuwe informatie gaat bekijken, dan vind je ongeveer 1400 andere genen. Als je ze gaat vergelijken. Dus dat betekent, er wordt een informatie aan toegevoegd. Je hebt nieuwe informatie, in apen heb je nieuwe informatie. Je hebt ook nieuwe informatie in mensen. Dat is een informatiesprong, zeg maar. Als je kijkt naar een pony en een paard, of je kijkt naar verschillende hondentypen, dan heb je daar niet een informatiesprong nodig. Dan kan je met je genoom zelf kun je variaties in verschillende richtingen kun je induceren. Dus dat is het verschil in kijk op deze dingen. Dus ik zeg ook in mijn boek van, je hebt een soort baranoom. Vanuit een baranoom kun je heel snel verschillende variaties kun je induceren, omdat het genoom deze variaties zelf voortbrengt. Ja. En ook zo, je kunt zelfs met deze variatie-inducerende genetische mechanismen, zoals ik dat noem, kun je zelfs hele nieuwe soorten krijgen. Ja, en dan moet ik het even zwart-wit zeggen, en dan corrigeer me maar of ik het verkeerd heb. Darwin die gaat er vanuit dat er dat informatie uit niets kan ontstaan. Hè? Dus soorten kunnen door een evolutionair proces, of de informatie kan door een evolutionair proces allemaal alleen maar verrijkt worden. Mm-hmm. En jij zegt eigenlijk het omgekeerde. Alle informatie ligt impliciet in het genetisch materiaal ingebakken, zeg maar. Mm-hmm. Kan geactiveerd worden, kan gerealiseerd worden. Maar het is daar al potentieel aanwezig. Het kan er alleen maar uitgehaald worden, waardoor je informatie verliest. Ja. Nou, je kunt dat is denk ik wel redelijk goed samengevat. Je kunt zelfs door een verlies van informatie kun je nieuwe soorten krijgen. Dat zie je ook bijvoorbeeld bij gisten, bij bacteriën zie je dat. De kleinste soorten bacteriën, die kun je altijd weer terug herleiden op de grotere soorten. Je geeft voorbeelden van, hè? Dus een bepaald virus wat in een amoebe zit. Ja. En waar jij uiteindelijk van zegt, dat is ooit een bacterie geweest met een veel rijkere genetische erfenis. Ja. En dat is, omdat het in die amoebe is genesteld, kon het heel veel informatie overboord gooien. Precies. En is het uiteindelijk een virus geworden. Kan ook, en het leeft omdat het in die amoebe zit, maar het kan niet zelfstandig verder leven. Precies, ja. Nee, dat is inderdaad een van de voorbeelden die ik in mijn boek heb aangehaald. Want het is natuurlijk ook altijd een grote vraag, waar komen bijvoorbeeld virussen vandaan? Ja. Ja, en dan kun je ook tegenwoordig heel makkelijk het genoom van deze, dus het DNA ook bekijken. En dat kun je ook sequencen en dan zie je inderdaad, heb je hele duidelijke aanwijzingen dat door bepaalde genen die je aantreft, bepaalde stukjes informatie in het genoom, dat je deze terug kunt herleiden op bepaalde bodembacteriën. En zo'n bodembacterie is natuurlijk heeft een veel rijker genoom nog dan dit virus. Maar je kunt aan de hand van drie genen die in dat virus voorkomen, kun je zeggen, die vinden we alleen maar bij drie andere soorten bodembacteriën vinden we die terug. Dus daar moet een relatie tussen het virus zijn en tussen deze bodembacteriën. Ja. Maar even om terug te keren naar jouw analogie van het boek, zeg maar. Je hebt niet alleen het fysieke object, je hebt ook de informatie die erin ligt, maar een boek wordt ook geschreven door iemand. Ja. In jouw theorie is het dus zo dat die baronomen, zoals jij ze noemt, een soort oertypen, zeg maar. Ja. Die zijn dus met al die informatie erin, die informatie zit daar niet toevallig. Hè? Die is daar, die zijn geschapen. Die informatie is geschapen. Ja, ik ben zelf door God. Ja, ik ben zelf tot inzicht gekomen in dat was eigenlijk al tijdens mijn promotiejaren in Groningen, dat
door deze nieuwe ontdekking, dat ik dacht, dat is toch wel heel apart wat daar gebeurt. En ik ben toen de biologie dieper gaan bestuderen en ik ben zelf tot de ontdekking gekomen, kan maar zeggen, dat er een iemand of iets moet zijn die deze informatie erin heeft gestopt. Daarvoor geloofde jij niet in God? Nou, ik geloofde wel zo'n beetje in God, ja, dat wel. Maar ik heb niet echt een kerkelijke achtergrond. We gingen niet echt in de kerk. Ik heb wel deze verhaal altijd van mijn vader en van niet echt van mijn mama, maar wel van mijn vader. Die heeft deze verhaal ons altijd wel verteld, dus ik was er wel bekend mee. Maar ik deed er verder niks mee en tijdens mijn studententijd heb ik er ook nooit iets mee gedaan. Maar ik was er bekend mee en ik ben toen in tussen 2000, zeg maar 2001, 2003, toen ik in Australië zat, heb ik me daar mee bezig gehouden. En ik ben ook de Bijbel gaan lezen. En ik denk, zo zou het inderdaad kunnen zitten. En hoe zit dat dan biologisch? Zou het biologisch in elkaar kunnen zitten? En dat ene bracht het andere samen. En toen dacht ik, dat is helemaal niet zo'n gek verhaal. Ja. Maar in Amerika hadden we 10, 20, 30 jaar terug hebben we lange debatten gehad met Christopher Hitchens Dawkins, maar ook met... Hoe heet die, die Indische man ook alweer, die in Amerika, de meer een creationist. We hebben al die academische debatten gehad, waanzinnig mooie gesprekken. We kregen hier in Nederland, had je ook dat schepping-evolutie debat in de christelijke media. Mm. Ja. Met boeken van Peter Schelen, wat jij nog noemde. Oh, ja, dat noem jij in jouw boek ook, hè? Ik heb in die tijd ook, dat was zo ongeveer, dat was in de, ik denk eind jaren 90 dat hij daarmee kwam. Hè? Waar baseerde hij, want kijk, Peter Schelen kwam met het idee van degeneratie. Ja, dus dat in het begin was de... In de schepping, wanneer het leven in ieder geval geschapen was, was dat leven vol met informatie. En daarna krijg je een soort degeneratie. Dus zo heet zijn boek ook, heet Degeneratie. Ja. Met dat met jou, en waar haalt hij zijn mosterd? Of waar inspireerde hij zich op die theorie? En is dat te matchen met jou? Jij zit in die harde DNA-wetenschap. Ja, het is zo... Hij deed een aantal extreem goede waarnemingen, kan je zeggen. Daarop heeft hij ook voortgeborduurd. Ik heb me eigenlijk altijd afgevraagd, hoe heeft hij dit boek geschreven? Hij is in principe hier leek. Ja. Hè? En ik denk, toen ik zo mijn studies deed, ik deed bijvoorbeeld biochemie. En dat zijn allemaal reacties die in elkaar grijpen, die samenwerken. Dus je krijgt al een idee van, dat lijkt wel een beetje dat er een doel achter zit, hè? En je was ook wel bekend met bepaalde genetische afwijkingen en zo. En ook met bepaalde adaptaties. Die waren in die tijd ook al bekend. Bijvoorbeeld een adaptatie tegen malaria, parasieten. Je verliest een stuk van je genetische informatie, van je hemoglobinegen. Daardoor heb jij een resistentie tegen malaria. Dus het is een degeneratieprincipe wat wel een adaptatie voorbrengt. En dat zijn natuurlijk dingen die waarschijnlijk hij ook heeft gezien. Dat je door een degeneratieproces een adaptatie kan krijgen. Maar dat grosso modo, dus in het geheel, verliest het organisme informatie. En het interessante was dat in precies dezelfde tijd kwamen er nog andere biologen of andere wetenschappers ook met precies dezelfde boeken naar voren in Amerika. Ja. Lies Petner bijvoorbeeld kwam eigenlijk met precies hetzelfde idee. Ja. Nou, wat het leuke is dat in die tijd zat er met name vanuit christelijke hoek zat er nog een gezonde oppositie tegen het evolutiedenken. Terwijl ik de laatste jaren juist zie dat ook zeg maar in de meer orthodoxe flank van de hervormde kerk, dat er juist dat men heel erg eager is om juist de evolutietheorie in te passen. Hè? Je hebt bijvoorbeeld die Gijsbert van der Brink, die heeft samen met Kees Dekker, een soort herschrijving van de Bijbel, helemaal, en dat gaat dan over een proton, ik heb het niet gelezen hoor, maar dat gaat dan over een proton, en dan wordt eigenlijk de hele evolutietheorie wordt dan zeg maar zo verweven met de Bijbel. Maar ook in christelijke kranten, een eerder boek van jou is in het Nederlands Dagblad bijvoorbeeld echt gewoon heel lelijk in de hoek gezet, hè? Dat was niet fraai. Hoe verklaar je dat nou, dat juist nu eigenlijk jouw ergste vijanden zijn de christenen haast? Ik zou ze niet vijanden willen noemen, en bovendien moet je vijand lief hebben als... Ja. Maar het is zo. Die beweging, die ideebeweging, die is toen opgekomen. En er waren een aantal mensen hier in Nederland die hebben het ook verdedigd. Zoals bijvoorbeeld Kees Dekker een tijdje. En toen
is het genoom gesequenced. En men gaat ervan uit, of meerdere genomen, meerdere genen en zo, die genetische analyses die kwamen op. En het leek erop alsof er inderdaad een evolutieproces is. Maar dat evolutieproces, dat heeft een aantal aannames. Dat zijn de aannames die altijd onder een theorie liggen. En een van die aannames, gaat er dan van uit dat als je deze analyses doorvoert, dat je dan, als je dat vindt, dan is dat een bewijs voor evolutie. En een van de belangrijkste bewijsvoeringen in deze tijd, dan hebben we het, ik denk 15 jaar geleden spreken van, dat was het Gulo-gen. Het Gulo-gen is het vitamine C-gen. Het vitamine C-gen, wij mensen en heel veel apen kunnen geen vitamine C aanmaken. En als je gaat kijken naar deze genen, je vindt de genen terug in je genoom. Dat is heel frappant. Maar als je gaat kijken naar de mutaties in deze genen, dan zitten daar ook nog precies dezelfde mutaties in. Dus er zijn heel veel mensen zijn gezwicht voor dit argument. Maar het argument gaat ervan uit dat alle mutaties in een sequentie willekeurig of toevallig optreden. Dat is de onderliggende aanname bij het argument. En wat blijkt nu? Mutaties vallen heel vaak precies op dezelfde plek. Dus dat betekent dat het argument niet een goed argument was. Bovendien kijken ze naar een heel klein stukje van dit gen. Wat bedoel je dat ze op dezelfde plek vallen? Nou, dat geeft het dus een idee van gemeenschappelijke afstamming met een chimpansee. Dus als je naar zo'n gen kijkt, daar zit een mutatie in de chimpansee, maar ook in de gorilla bijvoorbeeld. Die zit precies op dezelfde plaats als bij mensen. Ja, dus in dat DNA. In dat stukje DNA. Ja. Dus dan zeggen ze, oh, dat is bewijs. Nu is het bewijs daar dat we zijn geëvalueerd van... Vanaf een gemeenschappelijke, ja, een gemeenschappelijke mutatie door. Ja, precies. Maar dat is hun argument. Ja. De achterliggende idee daarbij is dat mutaties altijd at random zijn. Maar dat is niet het geval. Ik heb dat met een aantal wetenschappers heb ik dat aangetoond dat het niet het geval is. Dat ze precies op dezelfde plek ook kunnen optreden in het genoom. En dan geeft het een illusie, zeg maar, van een gemeenschappelijke afstamming. Ja, omdat, Ik moet even mijn vraag afmaken. Want het is zo, je kunt naar een heel klein stukje kijken. Dat hebben ze gedaan, een heel klein stukje. En die geeft inderdaad een illusie van gemeenschappelijke afstamming. Maar kijk je naar een ander deel van het gen, want er zit nog een ander deel, en nog een ander deel van het gen, ook in ons genoom, geeft het niet die afstamming. Dus ze kijken heel selectief alleen naar het exon. Ze hebben eigenlijk niet gezocht naar falsificatie. Nee, dat doen ze niet. Ze doen de hele tijd doen ze verificatie. Ja, bevestigen. Maar jij zegt dus eigenlijk van ze hebben die dat ontrafelen van het menselijke genoom, dat hebben ze dus... Dat hebben zij toch als een soort doorslaggevend argument voor de evolutie. Daar zijn ze eigenlijk voor gezwicht. Plus natuurlijk het bekende verhaal van het junk DNA. Daar zijn ze ook voor gezwicht. Niet allemaal, want bijvoorbeeld Kees Dekker gelooft ook niet in junk DNA, zegt hij. Heeft hij mij laten weten door e-mail. Maar als je niet in junk DNA gelooft, dan kan je ook niet aan een evolutietheorie geloven. Leg maar even uit in verband met wat is junk DNA? Oh ja, oké. Het is zo. Zo in de jaren 90 kan men ook zeggen, beginjaren van onze eeuw, had men het idee dat het grootste deel van het genoom, van al onze genetische informatie, dat het geen functie heeft. Dus het zit daar maar gewoon, het zijn overblijfselen van een evolutieproces. Het zit zogenaamd vol met virussen, of overblijfselen van virussen. Nou, en dat noemen ze junk DNA, troep, overblijfselen, heeft geen functie. En dat heeft... Heel veel mensen hebben dat overgenomen, omdat ze dachten, oh, als dat echt zo is, als ons genoom voor 98% was het zelfs, hè, als het alleen maar troep is, ja, dan moet evolutie moet wel waar zijn. Dat moet wel waar zijn. Het interessante is, nu we echt zijn gaan kijken in deze zogeheten junk DNA, we vinden daar alleen maar functies. We vinden functie op functie op functie. Steeds meer functies. Het is geen junk. Het is helemaal geen junk DNA. Waarom zei men dat eerst dan wel? Nou, het is zo. Dus men zag iets waarvan men niet wist wat het is. Ja. En toen zeiden we, oh, dat is junk DNA, kijken we niet naar. Precies. Nou, het is zo. Het heeft een evolutionaire achtergrond, het junk DNA-verhaal. Want we weten sinds de jaren, ook ongeveer sinds de jaren 50, van de vorige eeuw, dus bijna 70 jaar kan men zeggen, weten we ook dat het aantal mutaties in mensen, in organismen, veel te hoog is om een genoom te kunnen verklaren, om dat stabiel te houden. Eigenlijk... Kunnen genomen helemaal niet bestaan door in de loop van de tijd, over de tijd van miljoenen van jaren, kunnen genomen niet stabiel blijven vanwege een veel te hoge mutatie-input. En dus hebben ze gedacht, waar kunnen we die mutaties, waar kunnen we die kwijt? Het genoom moet
op de een of andere manier bijna geen functie hebben. Oh, dat is een soort afvalbak. Het is een afvalbak, ja. Precies, daar moeten die mutaties zich opschoten. De schoothoop van de evolutie. Precies. Dus, en dat betekent, op die manier kun je nog verklaren, een verklaring geven van... Oké, het is toch allemaal junk, daar kunnen die mutaties zich ophopen. En dan hebben ze geen effect. En als het genoom zo is geconstrueerd dat het wel veel meer functie heeft... dan die 1, 2, 3% waar men steeds van uitging... dan kan het genoom eigenlijk alleen maar degraderen. Dus dan zit je weer bij deze degeneratietheorie, kan men zeggen. Ja. Nou ja, het is wel een... Dat is ook misschien wel leuk om te belichten. Want niet alle hoofdstukken behandelen die moeilijke microbiologische onderwerpen. Maar jij bent ook naar Australië geweest en Tasmanië. Ja. En het is ook een boek waar veel verwondering in zit, vind precies, ik. Precies, ja. Je hebt een heel mooi verhaal over die trekvogels in... Maar dat maakt het boek ook zo leuk, dat het vol met verhalen en anekdotes zit. Waarmee je eigenlijk weer aantoont wat die basis, die uitwisseling tussen theorie en ontdekkingen en anekdotes en verhalen maakt het boek ontzettend leuk om te lezen. Want wat maakt nou bijvoorbeeld, die stormvogels waren dat geloof ik. Kun je dat nou eens als een illustratie gebruiken om te zeggen van informatie in de natuur is zo complex dat je dat eigenlijk niet op een evolutionaire manier kunt verklaren? Oké. Nou, dat is inderdaad een interessant voorbeeld. Het is zo, je moet altijd goed kijken. Je moet eigenlijk een soort van denkaanstootjes geven. Hè, van wat zien we nou en wat betekent dat nou precies? En ik was toen met mijn vrouw Lisa op Tasmanië. Dat is bijna 20 jaar geleden, kan ik maar zeggen. En wij kwamen daar bij een grote rots die daar zo half in zee ligt. En daar is een grote kolonie stormvogels, die broedt daar. En het interessante is dat wij deden daar een excursie met een van de rangers daar. En die vertelde ons een verhaal over deze stormvogels, hoe die zich voortplant. En het is zo, deze stormvogel komt eigenlijk helemaal nooit aan land. Hij vliegt altijd over de Atlantische, niet over de Atlantische, over de grote oceaan, de Pacifische Oceaan. En dan maakt hij een tocht van duizenden, 30, 40.000 kilometer per jaar. En één keer per jaar vliegt hij naar die eilanden daarbij bij Tasmanië voor de kust. En daar hebben ze holen. Het zijn een soort holenbroeders. Ze kruipen in een hol. Daar leggen ze één ei. Dat ei komt uit en dat beest dat wordt gevoerd met vis uit de zee. En die wordt gevoerd en gevoerd en gevoerd. En op een gegeven moment dat kuik is 2, 3, 4 keer zo dik als zijn ouders. En die zit daar in zo'n hol. En die kan dat hol ook niet meer uit, want dat is te klein geworden voor hem. Dan zit hij zo in zijn donspak. Dan denk ik, ja, leuk verhaal, dacht ik, hè, dit is een mooi verhaal. En dan vertelde die man, ja, en wat die ouders dan doen, kan je niet voorstellen, die vliegen weg, die laten dat kuiken daar zitten gewoon. Ja, genoeg eiwitten. En die vliegen naar Japan. Aan de Japanse kust liggen een aantal eilanden, daar vliegen ze dan naartoe. Is dat het jonge beest dat zit daar in zijn hol. Wachten. En te wachten, en die krijgt dan veren, die gooit zijn dons af, en die leert zichzelf vliegen zo. Dan denk ik, nou, dat is heel wat voor zo'n beest. Hè. Maar dan gebeurt het, dan gaan ze met een groep jonge vogels, die nog nooit daarheen zijn gevlogen, vliegen ze naar precies hetzelfde eiland, voor de kust, bij Japan, en die ploffen daar gewoon naast hun ouders neer. Maanden later? Of? Ja, het moet maanden later zijn, want hij moet zich ontwikkelen, ze moeten leren vliegen, dus weken, maanden later, dan komen ze daar. En ik denk, hoe gaat dat? Hoe krijg je dat voor elkaar met een random selectiemechanisme, met mutaties in je genoom, hoe krijg je zoiets voor elkaar? Want die beesten die moeten dus een kaart hebben in hun hersenen, er moet een kaart geprogrammeerd zitten. Daar moet een systeem zijn dat weet, hey, ik bevind me hier op de kaart en ik moet daar, naar dat eiland, moet ik me bewegen. Want daar zitten we, ja, wie zitten daar? Zijn ouders, misschien weet hij dat zelfs. Nou, al die genetische informatie, dat kun je niet voorstellen. Vraag een hele groep computerdeskundigen om zo'n ding te maken. Wat voor kennis komt daar bij kijken? Wat moet je daarin stoppen? Dat is echt ongelooflijk. En doordat, dan moet je als bioloog moet je aannemen, oh, dat gebeurde door willekeurige mutaties in willekeurige sequenties die door willekeur zijn ontstaan en die geselecteerd zijn. Dan zegt een evolutiebioloog, die kan de bal terugkaatsen. Zeggen, ja, maar jij als creationist, jij gelooft dat God die kaart in het kopje van die vogels hebt. Ja, ik vind, kijk, je moet op een gegeven moment moet je gewoon gaan afwegen. Hè? En je moet als wetenschapper moet je ook een conclusie gaan trekken. En ik heb voor mezelf een conclusie getrokken. Ik zie daar een heel duidelijke aanwijzing dat daar iemand of iets een programma
heeft geprogrammeerd. Is het niet gewoon een natuurlijke verklaring voor het feit dat de jonge beesten hun ouders achterna vliegen? Ik weet het niet hoor. Nee. Dat er toch. Nou, kijk, wat is een natuurlijke verklaring? Je moet, als je gewoon een organisme hebt. Eigenlijk denken we altijd, het is een natuurlijke verklaring dat die dat doet. Maar als je in de cellen kijkt van zo'n organisme, dan is eigenlijk helemaal niks een natuurlijke verklaring. Want je komt altijd weer terug in die cel. En die cel die doet iets en die communiceert met andere cellen. En die geeft dan uiteindelijk een biologische respons. En dat is eigenlijk helemaal niks natuurlijks is dat. Dat is een geprogrammeerd iets. Dat komt uit die cellen voort. Dat die cellen, zoals gezegd, die communiceren met elkaar. En die geven uiteindelijk een respons. Ja. Nou, hoe krijg je dat voor elkaar? Ik kan me daar echt helemaal niks bij voorstellen. Nee. Hoe een random, een toevalsproces, dit soort dingen voor. Op het meest basale niveau is er, om ook een Bijbelse taal te gebruiken, communicatie is natuurlijk ook een begrip uit de theologie. Op het meest basale niveau is er dus taal, is er communicatie, zijn er intenties. En precies. Dat kun je heel moeilijk weg elkaar. Ik heb nog een ander voorbeeld trouwens, wat ik jou eens nog even naar wil vragen. En ook leuk omdat het een priester is, die dus ook in zijn vrije tijd met muizen aan het experimenteren was. En die had het dan over bijvoorbeeld bepaalde muizen, waar dan bijvoorbeeld een ooglens of een orgaan werd weggehaald, dat eigenlijk spontaan regenereerde. Ja. Hè? En kun je nog eens uitleggen waarom dat nou bijvoorbeeld ook zo'n... zo'n voorbeeld is van dat het niet te maken heeft met natuurlijke selectie, maar juist met informatie die al in het genoom aanwezig is. Ja, dat is inderdaad ook zoiets wat mij bezig hield in die tijd. Ik weet niet, ik denk de meeste mensen die hebben daar nog nooit echt van gehoord, die dit zien. Het is zo, je kunt bij bepaalde organismen kun jij een ooglens kun je compleet verwijderen, op een chirurgische manier kan je zeggen. Meneer Spallanzani, dat was een Italiaanse ontdekker, kan maar zeggen. Hij was heel erg geïnteresseerd in dit soort dingen. En die heeft dit soort experimenten uitgevoerd in de, ik denk, 18e eeuw zo ongeveer, een aantal honderd jaar geleden al. En die heeft laten zien dat hij, dat als je deze organismen, dat zijn meestal salamanderachtige beesten of kikkerachtige beesten, dus amfibieën, als je daar gewoon een lens bij verwijdert, en je wacht een aantal weken, dan komt die lens gewoon weer terug. Die groeit gewoon weer aan. Nou, dan kun je afvragen als bioloog, een lens laten aangroeien, gebeurt dat in de natuur? Hè? Gebeurt dat soort dingen in de natuur? Nee, gebeurt niet. Dus die lens die heeft ook, die weet op de een of andere manier, er moet een soort programma aanwezig zijn die zegt, oké, die lens is nu weg, daar moet een nieuwe lens komen. Ja. Dus ja, zit daar selectiedruk op, kun je vragen in de natuur? Nee, in de natuur zit daar geen selectiedruk op, want in de natuur komt dit soort dingen niet echt voor, hè, dat er iemand een lens zit te verwijderen van een organisme. Dus daar is in de loop van de tijd is daar geen selectiedruk op geweest. Kun je zeggen, die selectiedruk die zat op andere organen. Bijvoorbeeld, je kunt ook een poot kun je afsnijden. Die groeit die poot weer terug bij dit soort beest. Maar goed, blijkbaar is daar iets in het genoom van deze organismen aanwezig. Die weet hoe hij eruit ziet. Hè. Hij weet hoe een poot eruit moet zien. Hij weet hoe een oog eruit moet zien. En het wordt dan gewoon weer aangevuld als je daar iets van krijgt. Een eigen interne 3D-printer. Ja, precies. Precies, dat heeft hij. Maar goed, het interessante dan is, hij moet weten hoe dat er ongeveer uitziet. Ja. Want anders kan je dat niet drukken. Je moet het ingeven. Dus spieren, botten, aangegroeide staart. Als je de staart eraf haalt, dan groeit hij weer aan. Precies, dat hebben veel nog. Bijvoorbeeld, er zijn ook rapporten uit Lancet en deze medische journals. Die laten zien dat bij hele kleine kinderen dat ook nog steeds gebeurt. Sommige hele kleine kinderen, die komen dan met hun vingers tussen de deur en zijn dan twee vingers kwijt. En die kun je laten aangroeien door het stimuleren met elektrische prikkeltjes. Dan groeien ze weer gewoon helemaal na. Ja, het zit dus ook in het menselijke systeem. Zit zo'n soort regeneratiesysteem, is er daar nog latent aanwezig. Ja. Dat zie je. Dus, en later verdwijnt dat helemaal. Maar het is, op de een of andere manier zit het nog ergens in ons genoom. Je beschrijft meer reflexen bij die baby's hebben, zo onder water, longen dicht. Ja, dus, ja.
En dat zijn eigenlijk ook, ja, precies, dat zijn eigenlijk ook dingen die we helemaal niet kunnen begrijpen. Nee, maar dat zit dan in een soort DNA-code die dan later inactief wordt? Of ja, dat heb je met heel veel. Maar kijk, dat is ook zo, dat moeten we ook ons goed realiseren. Er zit echt erg veel in ons genoom voor een heel pril stadium. Maar ook voor een babystadium, ook voor een kleuterstadium en voor een volwassen stadium. Nee. En het interessante is, nu we het daar toch over hebben, je hebt bijvoorbeeld, we hebben dat junk DNA, hebben we al even aangeroerd net. Heel veel van dit junk DNA heeft een functie alleen maar in de eerste 24 tot 48 uren van de ontwikkeling van een eicel. Kijk. En daar komen ze plotseling naar voren. En dan denk schakelt het zich uit en dan het andere DNA. Ja, precies. En dan schakelt het zich uit en dan wordt het overgenomen door andere genen. Ja. En dat mag dan ook niet meer gereactiveerd worden, want dan krijg je weer een soort van systeem wat ongebreideld kan gaan groeien. Hè? En het interessante is, vanuit mijn eigen theorie heb ik met mensen in Zürich heb ik dit bestudeerd. En we dachten, hey, als dat zo is, hè, laten we eens kijken in bepaalde tumoren of dit systeem ook weer geactiveerd wordt. En we vonden toen dat in een heel groot deel van de tumoren wordt precies dit systeem, wat eigenlijk alleen maar die eerste 48 uur aan mag worden gezet, vinden we geactiveerd. En het leuke is, dit systeem, dat lijkt heel veel op virussen. Daarom zeggen ze ook, het genoom van mensen bestaat heel veel uit virussen. Het zijn geen virussen, het zijn bepaalde kleine genetische schakelaars die je nodig hebt. Die worden gereactiveerd in tumoren. En het leuke is, je kunt ze wel remmen met antivirale medicatie. En als we dat deden, we hebben dat gedaan in het laboratorium, vorige week heb ik dat gepubliceerd. Als je dat remt, dan stopt de tumorengroei bijna volledig. Ja, dat is fascinerend. Ja, dat is echt. Maar wordt het al toegepast in de oncologie? Er zijn een aantal studies doorgevoerd bij hele bepaalde types kanker, waaronder bijvoorbeeld prostaatkanker. En daar hebben ze ook redelijk goede successen, maar dat staat eigenlijk nog een beetje zo in de kinderschoenen. Ja. Want je moet dat ook. Wij hebben dat gedaan in een combinatie, zeg maar. Verschillende combinaties, maar dan hele lage concentraties genomen van deze antivirale middelen. En daar kan je dan tumoren echt goed mee remmen. En die studies die ik ken, hebben ze alleen maar één middel genomen. En dan moet je een hele hoge concentratie. En dan krijg je weer deze bijwerkingen. Dus. Maar ja, mijn vraag is ook een beetje terug naar de kern van het boek. Dat zeiden we in het begin al. De mainstream biologie heeft, zeg maar, niet dit. Die nieuwe biologie aangegrepen om dat evolutieparadigma te verlaten. Is dat ook nadelig geweest gewoon voor de voortgang van de biologische wetenschap, in jouw idee? Ja, dat is echt, dat heeft zeker. Kijk, dit junk DNA-idee is in de jaren 70, 80 is het opgekomen. Heeft men dat ook gepopulariseerd. Richard Dawkins heeft het heel erg populair gemaakt. Selfish genes en egoïstische genes. En het is compleet weerlegd op het moment, dit hele concept. Dus gewoon, als je dat gewoon naast de DNA-wetenschap van nu legt, is dat pure science fiction. Ja, echt pure science fiction. En er was vorig jaar een van deze wetenschappers met wie ik ook heb samengewerkt. Een Australiër is dat. Die zegt ook, het was een soort science stopper, kun je zeggen. Ja? Junk DNA is een science stopper. Hoe dan? Een van de grootste flaters van de wetenschap, kan men zeggen, van de laatste jaren. En het is natuurlijk een flater van de darwinistische of evolutionistische wetenschap geweest. En niet van de echte wetenschap. Omdat zoals ze ik daar in een bedreiging zaten voor de evolutie. Nou ja, kijk, de mensen die de evolutiebiologen die dat weten, die zeggen ook, als het genoom volledig functioneel is, of bijna volledig functioneel is, dan is evolutie kan niet hebben plaatsgevonden. Kijk. Ja, dat zijn echt hangt echt het voortbestaan van hun hele. Ja, natuurlijk. Dat is het punt. Dus het genoom mag volgens deze mensen ook niet meer functioneel zijn dan ongeveer 25%. Dus er moet 3 miljoen DNA. Ja, dat moet er bestaan. Ja, ja. En ik heb die data laten. Ik heb het nog even kort bediscussieerd, ook op mijn Twitter-kanaal. Want ik wou wel eens weten, wat is dan het argument? Maar dat heeft dan ook weer te maken met mutationele input. En die zit dan gewoon veel te laag bij deze man. Als je echt naar de werkelijke mutationele input kijkt, dus het aantal mutaties per generatie, dan is het compleet onmogelijk. Er mag helemaal geen junk DNA zijn. Dus in principe zeg ik ook in het laatste hoofdstuk van mijn boek, die laatste 10 jaar, die heeft de hele evolutietheorie compleet, maar dan ook echt compleet weerlegd. De laatste 10 jaar. De laatste 10 jaar, omdat die ENCODE-projecten die zijn zo rond 2005 zijn die begonnen. Hè, toen het humane genoom helemaal bekend was, was het eigenlijk gewoon een Chinees boek. We wisten helemaal niet wat er stond. We konden wel al die tekens begrepen, hè, die hadden we allemaal gesequenced. Maar wat betekent het?
En toen is er een heel groot genetisch project gestart, dus het ENCODE-project. Okay. En die probeert alle functies van het genoom te beschrijven. Ja, ENCODE heet dat. ENCODE. Heel interessant. Een extreem belangrijk project. Ja, over, want de eerste editie van dit boek was eigenlijk al een eerdere fase, was van 2000. Moet even zeggen, er is een rudimentaire versie, heb jij al gemaakt, van dit boek in 2007. Ja, al eerder. Ik heb het eerst in het Engels geschreven. Ja, nee, dat bedoel ik. Ja. Ja. En die heb ik later uitgebreid. Die was ook, dat was in, dat, ik wou dat graag in Darwinjaren. Maar dat was, uit, dat was dan, als dat boek toen was aangeslagen, was het een complete bom geweest. Ja, het was ook wel een bommetje hoor, want er werd zoveel over geschreven. Ja, toch wel. Ja, in die tijd had ik nog een Volkskrant, een Volkskrant-blog. Ik was een blogger bij de Volkskrant en daar werd je altijd van alle kanten aangevallen natuurlijk, want die willen dat niet horen. Ja. Maar dat was toen al een klein bommetje. En, het moet... meneer Keulemans al ik weet niet of meneer Keulemans er toen al bij was, ik weet het niet. Maar die zat, wat moet ik daar verder nog van zeggen? Dat is... was een antroposoof toch? Ja, hij is historicus geloof ik, met antroposofische interesse, zoiets is hij. Ja. Ja, goed. De moeder van de wetenschap, Peter. Ja. Het valt mij op dat jij dus al, vanaf het begin eigenlijk al gefascineerd bent door dat het nutteloze. Jouw promotieonderwerp was ook redundantie, wat ook zoiets betekent als overbodigheid. Nou, dat was niet helemaal mijn promotieonderwerp, maar ik kwam in die tijd kwam ik dit vreemde fenomeen tegen. Dat is redundantie, dat heet, er zijn verschillende genen die eigenlijk precies hetzelfde doen. Dat is eigenlijk redundantie. Je kunt er iets uithalen en het systeem aan zich functioneert nog. Je kunt het eigenlijk wel vergelijken met internet. Biologie is een geheel. Het is niet reduceerbaar. Het is een geheel. Je kunt het heel goed vergelijken met die genetische programma's. Kun je heel goed vergelijken met het internet als geheel. Als er op internet een router hier of daar uitvalt, dat maakt helemaal niet uit. 80% van de routers kunnen gewoon uitvallen en het hele internet functioneert nog. Nou, in een cel gaat het net zo. 80% van je genen kunnen gewoon... Ja. uitgezet worden in sommige organismen. Niet gelijktijdig, moet ik erbij zeggen trouwens. Nee, maar ik vind het gewoon een mooie omkering. Dat het wezenlijke zit juist in de junk, in het overbodige. Ja, en dat is dat jij gefascineerd bent door wat wetenschappers decennia lang gewoon als junk hebben bestempeld. Ja. En dat daar juist misschien wel het in de junk zit, misschien wel het mysterie van het leven. Hè, jij hebt dus een ook over muziek bijvoorbeeld, schrijf jij, van... helemaal geen evolutionaire functie heeft, terwijl het toch eigenlijk het wezen van de mens bepaalt. Ja. Zeg maar. Ja, evolutionair in de zin van dat het niet uitmaakt voor de voortplanting van de soort. Nee. Dat is eigenlijk het is iets wat meer is. Het is een versiering van de mens, zeg maar. Ja, muziek en beeldende kunst en ja, ik vind dat heel mooi en überhaupt dat je daar de kunst al voor aangrijpt. Kijk, de kunst zelf is in dit wetenschappelijke tijdsgevricht door en door steriel, modern geworden. Het is conceptueel. Je moet er een verhaal en een idee bij hebben, maar je kunt net zo goed over niks hebben. Maar wij hebben hier in de studio een permanente expositie van Hans Laagland, een hele barokke schilder die nog leeft. En die dezelfde theorie hanteert. Dat het versierende, dat heeft een functie. Ja. En het is volstrekt overbodig en nutteloos, maar daarin schuilt juist ook weer de enorme rijkdom. Het is, dat is precies weer zo mooi ook aan jou, wat jij noemt ook over die muziek. En je had Che Guevara aan, die aan een deficit leed, wat jij zo meteen mag vertellen. Maar het is totaal nutteloos en overbodig en toch zo belangrijk. Ja, maar goed, ik wil er wel even iets kort over zeggen. Want jij had het over de junk-DNA, dat het zeer belangrijk is dat ik me daar heb op gefocust. Het is zo, en dat beschrijf ik in mijn boek, in het junk-DNA zit een bouwplan. Daar zit het bouwplan van een organisme. Dus je kunt het niet reduceren tot alleen maar wat genen. Als je die 20.000, 30.000 genen van een mens in een cel zou brengen, zou je geen mens eruit voortkomen. Daar zou niks uit voortkomen. Dat is een bouwplan. In het zogeheten junk-DNA, daar zit het bouwplan in. En dat is heel snel adaptief ook, omdat het heel plastisch is. Dus je kunt heel snel verschillende soorten van creaturen kun je daaruit laten voortkomen. Ja. Nou, dat aan de ene kant. Aan de andere kant, deze dingen die zien we ook weer terug op een hoger niveau. Je kunt het redundanties noemen eigenlijk. Die zien we weer terug op een hoger niveau, namelijk ook bijvoorbeeld hersenwerking en amusia noemen we dat. Che Guevara, jij noemt dat voorbeeld. Het was zo, als we gaan bekijken van... bepaalde eigenschappen die echt typisch zijn voor de mens, hè, waaronder kunst, maar ook muziek.
Waar komt dat vandaan? En dat, daar hebben ze ook studies naar gedaan. Dat is genetisch. Dat is genetisch. Daar moet genetica voor zijn in je genoom. Humor noem jij ook. Waarom? Humor. Humor is ook zo'n ding. Dat moet, op de een of andere manier zit dat ergens in je genoom. We weten niet waar, want het is niet een gen of zo. Je hebt niet een humorgen of een muziekgen. Nee, het is een samenwerking van heel veel verschillende componenten in je genoom. Het is een samenwerking geheel. Zo moet je een genoom jezelf voorstellen. Nou, er zijn mensen die hebben dat samenwerkende geheel hebben ze niet. Die zijn amusies, heet dat. Amusia heet dat. Dat is een bepaalde afwijking die in sommige populaties vrij hoog voorkomt, vrij veel voorkomt. Wat er ook al op duidt, hè, kleine inteeltpopulaties hebben dat soms. Die snappen niks van muziek. Dat is alleen maar geluid voor die mensen, of herrie zelfs. Nou, en Che Guevara was zo'n figuur die amusies was. Die had dit soort, deze genetische afwijking, kan men zeggen. Nou, dat is wel grappig, want dat beschrijf ik dan ook in mijn boek. Dat op een avond had hij een leuke dame gezien in een café en er werd gedanst. En hij wou dan wel graag een tango met deze mevrouw dansen. Of een samba, geloof ik, een lekkere rustige dans. En hij heeft tegen zijn vriend gezegd, als er een tango of een samba komt, zo'n rustige dans, dan moet je me even een seintje geven, want hij wist wel die bewegingen zo te maken. Hij zat zo met zijn vriend en op een gegeven moment dacht hij dat zijn vriend zo had gedaan. En hij pakt die en vraagt die vrouw, kom, we gaan lekker swingen op deze samba. Of lekker slow dansen, ik weet niet precies hoe het is, meer slow is dat. Maar hij had begrepen dat het een samba was van zijn vriend, hè? Want dat had hij zo afgesproken. Maar het was een tango die hier was begonnen. Dus hij sleurde die vrouw van de ene hoek van de zaal naar de andere. In de veronderstelling dat daar een tango speelde. Maar het was een samba, dus die vrouw dacht, hey, wat gebeurt helemaal. Dus dat zijn mensen die begrijpen niet wat muziek is, die kunnen dat niet interpreteren. Nou, dat is heel interessant, dat daar een genetische component voor aanwezig is. Want wij noemen dat eigenlijk een versiering. Hè? Het maakt mens tot mens. Het is iets wat je heel erg... Zo belangrijk voor man, vrouw, het veroveren van elkaar, het plezier in het leven. Het is zo ongelooflijk belangrijk. Maar vanuit evolutionair oogpunt eigenlijk nutteloos. Ja. Nou kijk, er zijn wel mensen die hebben geprobeerd om dit te verklaren vanuit seksuele selectie en zo. Maar die worden zelfs... die worden niet echt, niet echt erkend als een verklaring. Dus het zijn van die fringe dingen, zeg maar, van die extra toegevoegde dingen die je eigenlijk overal, als je goed kijkt als bioloog, dan zie je ze overal. Je ziet ze in planten, je ziet ze in insecten, je ziet ze overal. Deze extra dingetjes die je met een puur selectiesysteem niet kunt verklaren. Ja. Feit dat beesten een bals uitvoeren om de partner te veroveren en zo, dat is natuurlijk eigenlijk hetzelfde. Men heeft dat men heeft die genetische mogelijkheid in het DNA en dus gebruiken die beesten het ook. Mm-hmm. Maar ja, als je andere beesten bekijkt, zelfs binnen soorten schijnen er dan dus nog weer mutaties te zijn waardoor rassen het niet hebben of wel hebben. Ja. Wat je nou zegt, dat maakt het ontzettend interessant. Want het is dus niet nodig. Che Guevara, noem jij het terecht, in dat boek had het niet nodig om heel veel nakomelingen te verwekken. Precies. En dat maakt het ook een beetje, dat maakt het juist ook weer zo mooi. Dat als je die balsende vogels ziet, of andere beesten, mensen die eigenlijk ook balsen. Ja. Dat je denkt, het maakt het juist zo mooi. Het is een versiering rond dat hele voortbestaan van de soort, de voortplanting. Ja. Die eigenlijk niet nodig is, maar die het juist nog mooier en verfijnder maakt. Precies. Je ziet het ook bijvoorbeeld met die kunst die hier wordt geëxponeerd. Hè? Geëxposeerd. Dat is een versiering van de mens. En heel veel mensen hebben deze eigenschap al verloren. Die zijn niet meer kunstzinnig. Er zijn nog wel een aantal mensen die dat kunnen. Ik denk, als je echt gaat kijken, de meeste mensen hebben die kunstzinnigheid nog ergens in zich zitten gewoon. Mijn vrouw is bijvoorbeeld kunsttherapeut, die zegt ook, er zijn weinig mensen die er helemaal niks mee kunnen. Maar er zijn altijd één of twee mensen die kunnen er werkelijk helemaal niks mee. Die zijn erbij, die hebben die hele eigenschap hebben ze niet meer. Jij zegt dat is echt een genetisch defect. Ja, dat is een genetisch defect. Of is het een defect? In principe heb je het niet nodig om je voor te planten. Hè? Nee, die ontbreekt. En dat zijn van die dingen, die kun je gewoon absoluut niet verklaren met een selectie. Nou, ik vind, als ik dan nog één vraag mag stellen van... Ja, jouw boek komt toch op een moment, dat is mijn perceptie, tenminste als ik een beetje naar kerkelijk Nederland kijk, waar de laatste tegenstand eigenlijk tegen de evolutietheorie is uitgedoofd. Ik vind het heel goed dat jij juist op dit moment met zo'n krachtig tegensignaal komt. En de vraag die ik daarbij heb is van, wat zie jij nou afgezien van de wetenschappelijke bezwaren...
Ja, wat is nou het risico ook voor het christendom als wij te veel meegaan in dat evolutiedenken? En misschien sociaal darwinisme heeft dat daar ook iets mee te maken, maar dat is een klassiek bezwaar. Maar waar zit voor jou nou levensbeschouwelijk ook de reden om toch te zeggen van je moet dat geloof in de schepping en in God als schepper, dat moet je niet te gemakkelijk opgeven? Kun je daar... Nou ja, ik bedoel, ik heb een beetje die ontwikkeling vanaf de zijlijn heb ik die gevolgd in Nederland. Ik zit daar zelf al 20 jaar in het buitenland, dus ik ben niet 100% daar steeds in betrokken geweest. Ik heb rond 2007-2008 heb ik toen vastgesteld dat de mensen die zich daarmee bevatten in Nederland, dat die plotseling van bijvoorbeeld van intelligent design plotseling naar Darwin gingen en samen met Darwinisme zeggen van wauw, wat geweldig dat Darwinisme en wat is dat toch geweldig dat evolutionisme, want dat is toch nu helemaal bewezen en we moeten dat gaan samenvoegen tot een idee wat dan ook compatibel is met ons geloof. Nou, ik in die tijd heb ik geprobeerd al met deze mensen te discussiëren, die willen daar niet over discussiëren, want blijkbaar hebben zij iets gezien, of niet gezien, ze hebben zich in een bepaalde richting bewogen. En ze laten zich niet meer uit deze richting terugroepen, zeg maar. Ze zijn compleet blind of doof voor argumenten. Dus het is een keuze die ze denk ik maken om dat te verenigen. Om dat op die manier te doen. Ik denk bijvoorbeeld aan Van der Brink in zijn boek. Ik heb geprobeerd met deze man te communiceren met e-mail. Ik heb hem erop gewezen dat het boek wat ik heb geschreven, dat er nog steeds ligt, dat je dat nog steeds kunt lezen ook. En dat er goede argumenten in staan waarom ik ervan overtuigd ben dat we de Bijbelse leer niet met de leer van Darwin of met de evolutieleer hoeven te vermengen, omdat de evolutietheorie zoals die wordt onderwezen en die zij dus ook willen integreren, dat die weerlegd is door de biologische waarneming. Nou goed, ze zijn op de een of andere manier zijn ze daar doof voor. Ze zijn bezig met hun eigen theologie op te starten en door te krijgen en door te dringen. Ik geloof niet dat het noodzakelijk is, want zoals gezegd, er is geen noodzakelijkheid om deze twee filosofieën of leren. Nee. En als je het wel doet, ook gewoon voor de kijkers, wat maakt het nou uit voor de manier waarop je in het leven staat, of je in het evangelie gelooft, of in de schepping, of dat je in evolutie gelooft? Ja, oké. Okay. Nou goed, kijk, als wij een ontwikkelde aap zijn, hè? Via kleine stapjes zijn we tot een mens gekomen, dan is het noodzakelijk dat er een proces is dat gebruik maakt van de dood. En de dood is dan een vriend van dit proces, hè? Want je hebt dood en dat kan zich alleen verder ontwikkelen door een hele lange reeks van ellende en dood. En als ik de Bijbel goed heb begrepen, dan zie je in het eerste hoofdstuk dat de dood pas is gekomen na de zondeval. Dus dan heb je dus de dood voor de zondeval en dan is er eigenlijk ook helemaal, voor mij is het dan niet een reden om te geloven bijvoorbeeld dat Jezus een bepaalde functie heeft in het Nieuwe Testament om ons van de laatste vijand, hè, zoals het staat opgegeven, te bevrijden, van de dood te bevrijden. Hij heeft degene die de dood heeft overwonnen. Nee, die dood is er altijd al geweest, het is een proces geweest wat de mens heeft voortgebracht. Dus wat is dan de functie nog van Jezus? Dus in principe gooi jij heeft de centrale persoon in het Nieuwe Testament geen enkele functie meer. Daar komt het op neer. En dan kan je natuurlijk in allemaal bochten wringen, geestelijke dood en geestelijke strijd. En je krijgt een taalgebruik. Precies, overdracht. Ja. En ik geloof niet zozeer dat het zo bedoeld is. Ik denk dat de Bijbel is een heel simpel boek, dat kun je gewoon lezen. En dat is een historisch boek wat mij betreft. En zonder deze historische tijd, of deze historische tijd van het scheppingsverhaal, heeft Jezus ook geen functie meer in de Bijbel. Dat denk ik wat belangrijk is. En zoals gezegd, we hoeven deze twee verhalen ook niet met elkaar te combineren. Want het ene verhaal, ten eerste staat het ene verhaal diametraal op het andere verhaal. Hè, want wat zegt Jezus? Zegt, heb je naaste lief als jezelf? En de evolutionist zegt, met zijn selectiemechanisme zegt hij eigenlijk, survival of the fittest. Ja, dus dat is juist goed als je sterker bent. Precies. Dus deze twee leren die sluiten elkaar compleet uit. En ik zeg ook, we hoeven deze twee leren niet met elkaar te verbinden, want de leer van Darwin, wat dan een wetenschappelijke theorie zou zijn, is wetenschappelijk weerlegd. Nou,
Dat is het hele verhaal wat ik die mensen vertel en daar krijg je dan geen antwoord op. En nog even terugkomend op die wetenschappelijke debatten die ik in het begin noemde, dat was Dinesh D'Souza. Vaak in debat met Dawkins en met Christopher Hitchens. Mm-hmm. En ik heb daar in mijn, 20 jaar terug zijn geweest, heb ik daar wel erg van genoten. Ja. Dat was natuurlijk dan toch wel in het tijdperk waarin die nieuwe biologie nog niet heel erg doorgebroken was. En waarin dat nog echt een schepping evolutie was, nog echt een debat waar je oneindig in kon verdwalen. Je kon waar op YouTube kun je van die urenlange debatten vinden. Ja. Het is best wel leuk. Kijk, dat was eigenlijk nog een beetje in de tijd dat het genoom, de cel, nog een beetje een black box was. Hè? En Bee's boek, dat heet ook Black Box, hè? Darwin's Black Box. En in principe is eind jaren 90, begin deze eeuw van ons, in die 10 jaar is de black box geopend. En we weten wat erin zit en wat daarin zit. Maar dat is dat niet in overeenstemming met Darwin. Het gaat echt extreem snel, de ontwikkeling. Je ziet ook bijvoorbeeld al deze nieuwe ontdekkingen in het zogeheten junk DNA. Dat gaat echt extreem snel. Ja. Steeds meer mensen die kijken erin, die bestuderen dit ook. Die vinden overal waar je in het genoom kijkt, vind je sequenties die hebben een functie. En dat zijn volledig onverwachte functies. Het zijn bijvoorbeeld, kijk, je kunt je het genoom of een cel, de celkern, kun je tegenwoordig voorstellen als een vierdimensionale computer. Want die sequenties die je in het genoom hebt, die brengen de programma's bij elkaar. En dat is ook functie, is dat. Dat is misschien, dat codeert dan wel niet voor een eiwit, maar het is een functie, want het brengt bepaalde platforms, heet het dan, bij elkaar. Dus dat is allemaal functioneel in het genoom. En dat hebben we de laatste 2, 3, 4 jaar zijn we dat ontdekken, wat die sequenties betekenen. En dat betekent dat ze niet functieloos zijn, maar ze hebben een functie. En hoe meer functie een genoom heeft, hoe beroerder dat eruit ziet voor een evolutieproces. Ja. Peter, enorm bedankt voor je toelichting. Henk-Jan ook bedankt voor je komst naar de studio. Kijk. Als u er meer van wilt weten, hè. Het ligt in de webwinkel www.deblauwetijger.com/winkel. U kunt daar dat boek aanschaffen. Hij is nu verkrijgbaar, hij is verschenen en daar zijn wij heel erg blij mee. En ik hoop u ook, want het is echt een waardevol, heel waardevol boek. Dit is de week van Peter Borger. Hij is in Nederland een week lang en we gaan nog meer debatten met hem houden. Dat is de vervanger van een aantal lezingen die niet door kunnen gaan vanwege de maatregelen. Dus die zijn geskipt, niet door ons, want dat zouden wij natuurlijk nooit doen. Maar in plaats daarvan gaan we debatten organiseren over niet alleen dit, maar ook over de gevolgen ervan. En omdat wij in het tijdperk van het DNA leven, het gaat ook over mRNA en dat hele vaccin natuurlijk. Dat is allemaal heel erg actueel. Dus daar gaan wij ook nog wat over proberen te organiseren deze week. En daar gaat u dan zeker meer van zien. Voor nu willen we u hartelijk danken voor het kijken. En mag ik tot slot nog even zeggen, als er mensen zijn die zich geroepen voelen om evolutietheorie te verdedigen, dan meld u, want wij gaan dan een leuk debat hier organiseren aan deze tafel. Ja, dat kan deze week. Ja, dus u kunt echt nog, moet wel een beetje snel zijn, maar u kunt inderdaad aan deze tafel aanschuiven als u echt in debat wil met Peter Borger. En we zullen natuurlijk wel een voorgesprek kijken of dat mogelijk is. Maar dan gaan we dat zeker mogelijk maken. Wij proberen zelf ook nog deze week wat gaten te vullen in de agenda die open zijn komen te liggen door de geskipte lezingen. Dus hoe dan ook, gaat u aan uw trekken komen. Tot de volgende keer.